Ik denk serieus dat ik ongeveer de enige op aarde ben die niet echt fan is van Beyoncé. Goedemorgen, wat super leuk dat je weer kijkt naar deze nieuwe Vlogmas. Het is vandaag Vlogmas dag 12 alweer. Echt, het gaat zo snel. We zijn dus gewoon eigenlijk al op de helft nu. Geweldig. Er kwamen ook vragen van een paar van jullie of ik hierna nog door wil gaan met dagelijks vloggen. Dat weet ik nog niet. Daar wil ik nog heel even over nadenken. Het lijkt me wel heel erg leuk, maar dan zal het niet... Ja, ik weet niet. Ik moet daar gewoon nog even over nadenken. Het lijkt me wel heel leuk. Het zou wel kunnen, maar dan zou ik gewoon zeg maar een week vooruit vloggen. In plaats van dat ik nu natuurlijk elke dag moet uploaden. Daar moet ik nog even over nadenken. En ook of ik dat... Ja, weet je, want dan wordt mijn kanaal wel echt een vlogkanaal. En ik weet niet of ik dat wil. Dus dat is wel een beetje moeilijk. Maar daar wil ik nog wel even over nadenken. En dat... Dat zien we allemaal wel na deze maand. En we gaan eerst nog even lekker door met Vlogmas. Het is vandaag dinsdag. En vandaag moet ik eventjes wat nuttige dingen gaan doen. Ik ga zo eerst even snel douchen. Het is nu 10:15. Ik ga zo eerst even snel douchen. Dan ga ik me aankleden. Ik moet vandaag eventjes een pakketje op de post doen. Ik wil vandaag mijn bullet journal gaan maken. En ik ga mijn bullet journal video... voor de mensen die dat altijd kijken. Nu even ietsje anders maken. Ik ga het nu gewoon maken zonder dat ik het film. En dan ga ik uiteindelijk gewoon een soort flip-through doen. Dus dan laat ik gewoon zien wat ik allemaal heb gedaan. Want ja, weet je, ik doe nu ongeveer elke maand wel hetzelfde. En buiten dat, het is zo ontiegelijk veel werk om het zeg maar nog te editen en zo. En voice-over. En ik heb gewoon niet zoveel tijd meer. Omdat ik echt precies over een week... Nee, over een week en twee dagen op vakantie ga. En ik ga het echt niet redden als ik nog zo'n hele... video moet doen, dat ik het helemaal teken en zo. Dat ga ik echt niet redden, dus ik ga gewoon zelf mijn bullet journal maken. En dan ga ik gewoon een flip-through video maken. Dus dan kunnen jullie wel zien wat ik heb gedaan, maar niet hoe ik het heb gedaan. Zo, ik heb hier twee pakketjes en die ga ik nu heel eventjes op laten sturen. Dus ik ga even naar de winkel. Lekker de sneeuw trotseren. Nou, ik heb de kou getrotseerd. Het was eigenlijk best wel chill even. Maar er is maar één pakketje verstuurd. Want die andere was het adres fout of zo. Maar goed, het was ook niet heel erg, want ik had hem ook niet zo goed in de envelop gedaan. Hij kon niet door de brievenbus en ik wil dat eigenlijk wel. Dan hoef ik minder verzendkosten te betalen. Dus ik doe dat vandaag ergens nog wel even opnieuw. Nou ja, ik ga nu in ieder geval zo meteen beginnen aan mijn bullet journal, denk ik. Dus ja, dat vind ik eigenlijk wel chill. Even lekker muziekje erbij. Lekker mijn bullet journal maken. Ik vind het helemaal top. Nou, ik ben bijna klaar met mijn bullet journal. Ik ben er echt weer super lang mee bezig. En ik maak nu echt een super simpel ontwerp. Maar ik ben er zo lang al mee bezig. En ja, het ding is eigenlijk moet je het dan... Kijk, een bullet journal is heel leuk als je het zeg maar steeds een pagina maakt. Of dat soort dingen. Maar ik moet altijd in één keer alles maken. Omdat ik er een video dan over wil maken. Nu kan ik dat wel in principe... Als ik het volgende keer weer op deze manier doe, kan ik het wel... rustiger aanmaken. Maar meestal maak ik het gewoon in één middag. En dan ben ik al zo lang mee bezig. En dan word ik zo moe van op een gegeven moment. Maar goed, ik ben bijna klaar. Nog twee bladzijden en dan ben ik klaar. En nu ga ik even eten, maar ik weet niet wat. Oké, ik heb het echt super koud. Dat is één. Ten tweede, het zit gewoon allemaal mascara onder mijn oog. Bam, echt. Maar ja, in ieder geval, ik heb eten. Ik heb twee geroosterde broodjes met gesmolten kaas. En pindakaas. It's my fave. Oké, ik heb even een cool truitje onder mijn trui aangedaan. Ik heb het zo koud. Ik heb ook de kachel even omhoog gedaan. Maar goed, ik ga nu eventjes mijn make-up doen. Niet heel heftig of zo, maar gewoon een beetje dat ik een beetje goed uitzie. Want ik lijk wel dood op dit moment. Ik zie er echt niet uit. Het is echt niet oké. Maar goed, dus dat ga ik nu even doen. Ik ga ook nog ergens in deze vlog mijn make-up routine laten zien. Maar nu ga ik niet echt mijn echte make-up routine laten zien. Ik kan alsnog wel misschien eventjes gewoon zeggen wat ik allemaal doe. Laten we dat doen. Want ik krijg heel vaak de vraag van jullie of ik een keertje een make-up routine wil laten zien. Dus ik ga nu gewoon een beetje vertellen wat ik doe met mijn make-up. Eerst wat ik altijd doe is foundation. Ik was eerst helemaal niet een foundation persoon. Maar nu eigenlijk wel. Want ik vind mijn rode huid gewoon echt bloedirritant. Dus ik, als ik echt wegga of... Nou, ik doe niet altijd foundation op. Maar voor een video en zo doe ik het eigenlijk wel bijna altijd. Dus ja, ik gebruik nu de 24 Hour Matte Stay Makeup van Catrice.
super leuk. Dus ik doe altijd gewoon een pompje op mijn hand. Zo. En dan pleur ik het op mijn gezicht. Dan pak ik mijn beauty blender. Die nu trouwens niet nat is. Maar ik heb echt geen zin om naar de wasbak te lopen. En dan blend ik het in. Echt, ik heb zo'n hekel aan mijn huid. En ik mag echt niet klagen eigenlijk. Want ik heb zeg maar nooit buisjes. Maar ik heb wel echt een hele droge huid met bultjes. En, of ja, bultjes, ja, hoe zeg je dat? Gewoon een hele droge rode huid heb ik. En dat is gewoon super irritant. En dan concealer. Ik gebruik nu de Essence Camouflage Full Coverage, Concealer. Of je nou echt full coverage is, dat weet ik eigenlijk niet echt. Dat vind ik eigenlijk niet. Oh mijn god, die kwam echt uit het niets gewoon. Dan maak ik gewoon een driehoek onder mijn oog. Een soort van concealer. Dat is echt gewoon mijn redding in nood. Wat zou ik nou zonder concealer moeten? Ik vind concealer nog belangrijker dan foundation eigenlijk. Hoppa. Nou, ik ga vandaag even niet voor oogschaduw. Dus ik pak mijn... Oh, mijn halleluja favoriete mascara. En dat is deze. Maybelline New York Fossil Push-Up Angel Mascara. Dit is echt oprecht de beste mascara die ik ooit heb gehad in mijn leven. Kijk, het is zo'n heel dun... Ik weet niet of jullie het kunnen zien. Zo'n heel dun borsteltje, maar het is echt een soort kam. Dus mijn wimpers worden hier zo mega lang van. En ze krijgen ook volume, maar vooral dat ze lang worden. Dat vind ik zelf echt mega mooi. Check even. Hij pakt zeg maar elke wimper ook echt mee. Hoe amazing. Nou, helemaal leuk. Ik zie er nu gelijk al gewoon zoveel beter uit. Ja, ik heb niet zo heel erg veel zin in bronzer. Maar ik wil een highlighter, maar ik vind highlighter zonder bronzer weer lelijk. Struggles! Nou, ik pak wel eventjes mijn lichte bronzer. Dat is deze. Die valt niet heel erg op, maar is wel gewoon chill. En dat is deze Sun Glow Matte Bronzing Powder van Catrice. Wow, op camera lijkt het zo heftig. Dat is dit echt niet. Sowieso moet ik het gewoon altijd even uitblenden hoor. Jezus, lijkt echt super oranje ook op de camera. Maar in real life is dat echt niet zo. Ja, ik baal dus echt, want mijn favoriete bronzer zit in een palet van Makeup Revolution. Maar die bronzer is dus echt helemaal op. En ik weet niet of ze hem ook los verkopen. Ik denk het niet. Dus dat is zo kut, want die is zo goed. Die is heel cool. Dus dat is gewoon, ja, ik vind dat mooier dan dit. Ja. En dan doe ik nu mijn favoriete highlighter van het moment op. En dat is de Goddess of Love Baked Highlighter van I Love Makeup. Ik vind I Love Makeup echt zo'n geweldig merk. Kan je trouwens bij de Kruidvat kopen. Niet gesponsord dit. Ik heb het gewoon zelf betaald. Maar goed, ik ben dus echt fan van dat merk. Kijk even, die highlighter. Is toch niet normaal? Ik had het liever een beetje te veel op dan te weinig. Want mijn highlighter is altijd echt binnen no time van mijn gezicht af. Oh mijn god. Het is een beetje heftig. Ik heb een beetje iets te veel volgens mij nu wel. Oh, mijn neus, what the fuck. En dan nog een lipstick. En ik ga vandaag voor mijn favoriete lipstick, die bijna op is. Ik moet hem echt een keer opnieuw gaan kopen. Kijk maar, hij is echt bijna op. Van MAC Mer. Deze heb ik zoveel gedragen. Het is niet gezond. Maar ja, ik blijf hem gewoon heel mooi vinden. Alleen het wordt wel echt tijd dat ik een nieuwe ga halen. Want hij is echt bijna op. Dat is dan hoe ik mijn make-up doe. Even in het licht. Leuk hè? Al die boys, ja, ze willen mee. Maar dat gaat niet zo makkelijk. Oké. Even mijn haar in een staart. Oh ja. Super mooi. Nou, mijn haar werkt niet mee. Maar jullie doen het maar even hiermee. Wat erg. Het moet ook echt gewassen worden. Ja. Had je vanochtend moeten doen, hè, Pam? Toen heb je lekker gedoucht. Maar ja. Oké, ik zie er even niet uit. Maar ik zit nu even lekker zo hier. Bij mijn kachel. Want het is echt zo koud in huis. En ik ga even lekker YouTube filmpjes kijken. Want ik ben klaar met mijn planning van vandaag. Nou ja, ik zou eigenlijk ook nog wel even moeten editen. Maar geen zin in.
Ik ben trouwens nog niet helemaal klaar, want ik moet ook nog eventjes mijn zangles oefenen. Of tenminste, eerder koor en ensemble, maar dat ga ik zo even doen. En ik moet echt zo nodig mijn nagels weer doen, maar ik moet pas over een week. Laat maar live, ze zien er echt gewoon letterlijk allemaal niet meer uit. Goed verhaal, hè, jongens? I know. I'm alright. Helemaal, het is vandaag donderdagochtend. Ik heb me net helemaal klaargemaakt en ik ben ready to go. Ik ga vandaag als eerste eventjes een paar spulletjes voor Pip halen. Want die willen dus na het weekend hier naartoe verhuizen. Blijf bij mij, ga niet weg. Je bent de enige die... Well, I found a man. Ik denk serieus dat ik ongeveer de enige op aarde ben die niet echt fan is van Beyoncé. Tuurlijk, ze is fucking goed. Ik bedoel, daar kan je niet omheen, maar ik word er gewoon niet warm of koud van. Misschien koop ik wel een Bentley. Misschien koop ik wel een Honda. In mijn jacka met bondkraag. Rijden naar de Fashion Week. Vroom, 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 vroom. I got no rules, I count. Think that I'm a fool. Ik zou je zo'n videoclip kunnen opnemen. I'm never gonna let you close to me. Even though you mean the most to me. Cause every time I open up it hurts. I'm so funny. It's beginning to look a lot like Christmas. Ik heb gegeten en nu ga ik editen. Leuk, hè? Ja, super leuk. Hebben jullie ook echt super veel aan. Oh mijn god, jongens. Het erge is dat morgen al helemaal een moeilijke vlogdag wordt. En morgen komen er mensen in huis werken. Ik heb er zo geen zin in. Je hebt echt geen idee hoe weinig zin ik hierin heb. Mijn moeder is nu ook letterlijk de hele zolder aan het leeghalen. Het is echt belachelijk. Echt. Alleen omdat zo'n stom zolder geïsoleerd moet worden. Echt, I can't. Ik had net dus al mijn outro opgenomen. Maar nu zit ik even op mijn laptop te kijken. En ik wil jullie heel eventjes... Sorry trouwens voor de omscherpte. Komt door het licht. Ik wil jullie heel eventjes een Vlogmas aanrader geven. Dit is dus op dit moment een van mijn favoriete YouTubers. Emma Vlogs. Ze heeft ook een gewoon kanaal. Die heet Emma. En zij maakt zulke leuke video's. What song is this? En I don't know why, maar ik ben echt obsessed met haar kwaliteit. En ten tweede vind ik het gewoon een heel leuk meisje. Ze komt uit Zweden. Ze praat gewoon Engels. Maar ja, echt een aanrader. Ze maakt echt leuke vlogmas video's. Dus ga die vooral eventjes checken. Ik zet het in de beschrijving. Nou, ik heb net even lekker gedoucht. En ik ga nu lekker slapen. Oh, ik heb helemaal rode wangetjes. Wat is deze? Nou, in ieder geval, heel erg bedankt voor het kijken naar deze vlog. Ik hoop dat jullie het leuk vonden. En dan zie ik jullie hopelijk morgen weer. Doei doei!